Je hebt een pakje kaarten. En wat je doet, zonder dat iemand het merkt, je pakt een klein stapeltje met kaarten en die verberg je in je hand. Daarna begin je met hoesten. Dus je hoest en met je andere vinger wijs je naar je mond, want mensen moeten niet focussen op het pakje in je hand, maar op je mond. Je hoest. En bij de derde of vierde keer pak je dat pakje met kaarten en als het ware schiet je het in je mond. Dus ik zal hem even voordoen in een lang. En het enige wat je dan hoeft te doen is dus, je hebt je kaarten niet echt in je mond, alleen maar een heel klein deel. Het enige wat je dan echt moet doen is